Ik ben Peter de Vries, ik ben de bedrijfsleider op hotelrestaurant Wat Oors. Het is een huiskamer, een verlengde huiskamer. Het motto is ook noffelijk. Welkom. En net alleen voor de oren, maar ook voor de band. Ik probeer hier het huiselijke gevoel naar binnen te krijgen op een Friese manier. En wat praten Fries, mensen kunnen gewoon sociaal werden. Wij hebben hier vlees en groentes uit de omstreken vet. Daar doen we heel leuke dingen mee. Maar steen kon de reden bieden om de omgeving. Daar maken we chutneys mee. Dus we proberen met alles proberen we wel skierende producten te maken, om samen te zitten. Dus de huiswijn, dat is een Spaanse wijn, maar met Friese importeur, het is El Potro Frison. Maar vrij vertaald naar het Fries is het Fries gehinder. Maar die broeken we als reden en wie de huiswijn. We nemen zelf een beetje een bovenmodale eetcafé. De meesten die ervaren dat zeer positief. Het gastenboek, als dat leest, dan zoveel positieve reacties. De meesten komen hier op een goede manier binnen en ze gaan op een super manier binnen staan. Het is altijd gezellig. Altijd gezellig. Krek als thuis.